Ja, maar eerst naar Ruitse. Want Ruitse de heeft al gerechten kleermaken uit Curaçao, uit wat wie het al hier, Thailand, China. En Joert had het nationale gerecht van Oeganda. Oeganda, ja. Bijzonder, hè? Ja. Ja, bijzonder. Wat is Barbara. Dat? Barbara die had het me het recept doen. Barbara die werkt in Friesland en Ja. die komt uit Oeganda. Die komt uit Oeganda bij. Ze had hier asiel gekregen. Ze is hier net verneerd gekomen. Voor de rest let het dat maar even bij voor wat het is. Ze is vlechten. Ja, ze is vlechten. En, maar ja, fantastisch, de hartelijkheid, jongen, dat spotten er al. Prachtig, maar die echt toen gongen toe die matoke. Matoke, wat is dat? Dat is de Banaan. groene banaan. Wij zullen hem vet gooien. Ja. Maar Bruine banaan. Dit is nou eigenlijk de jerpel van Oeganda, steeds maar. Hè. En dan komt er heerlijke... Wat is dat? dat is een... ja, dat is een zoekgebied. God, hoe heet dat? Cassave. Sorry, ik kon het gauw niet zeggen. Cassave. En dit is een soort... dit is er ik bij, een beetje zwiert. En en dan maar zijn gerecht erbij. Fantastisch. Ze zijn hier thuis een matoke plantage. Dat zoals niet naar repro. Ik nog even een stukje hoe ze dat vervoeren en zo. En de koers. Maar dit zijn de twee belangrijkste ingrediënten van dat gerecht. En dit. Wat is dat? Pinda. 100, ja, moest eens roepen. 100% pinda. Dit zijn aardnoten, hè, dus die groeien daar ik. Een soort pindakaas. Ja, nou, dat is een beetje vlog in het kerk als pindakaas. Want Ja, dat mag je net. Het roept wel heel lekker. Ja, het roept lekker. 100% pinda. En dan koest merken, dat vind ik zo fantastisch uit die meesten. Want jij eten, dat jouwt herinneringen op. Hè. En dan die banaan, en dan dit gerecht, en die pinda, en dan die cassave erbij. En dan iets dat, reminisceren. De herinnersto die wij die ding. En dan begint het gewoon, dat hele heitelaan van haar. Ja, dat denkt ze dan aan waarom? Aan mooie tijden. Zullen we even zien? Leuk. Wat moet ik gaan koken? Je gaat koken. Oegandese pindasaus. Ja? Ja, met vlees. Ja. En ook met matoke. Matoke? Ja. Wat is matoke? Nu, Rijs maakt matoke, Oegandese matoke. Dat is langgroen banaan. Dat is onze hoofdvoedsel in mijn land. Dit is hem, hè? En dan zo, hier beginnen. Ja. Ja? Kan je even helpen? Even. Nee. Nee? Even. Opdracht. Hè? Opdracht? Ja. Oegandese inburgering. Bijna elke kind moet die leren om te scheren. Als je gaat trouwen en je weet het niet hoe die moet doen. Nee, die man zegt terug naar jouw moeder om die te leren. Het zit in een speciale stoompan, hè? En dan stiet hier het wet erop en dan komt deze er Hallo. bovenop. Hallo. Ja. Schoenmaken, allemaal vis. Daar. Ja, maar dat is... Kijk eens. Oké. Ja? Is Ja, schoon. Ah, ja, oké. Goed zo. Als ik de matoke eet, ik denk terug naar mijn land. Want in ons land, toen ik jonger was, wij gaan samen als familie naar die bananenplantage. Wij snijden de banaan en wij moeten onze hoofd zo en wij moeten lopen naar huis. Jij bent beter. Ja, ik ben beter. En wij zeggen altijd, lekker eten, mai. Rijtse. En wat zeggen ze in Oeganda? Ja, bulongi. Mai Barbara. Nou, lekker eten. Jaburungi. Rijtse is geslaagd. Yay! Yes!
Ja, matoke. En het zit nou gewoon al die varus. Het wie een soort van... Ja, de meeste thuis komen dat het zit, maar het wie een soort van marathon. Hè, van wat ruikt zo al die... Maar het zit... Het leidt op wat. Het leidt op wat. Ja. En dit is dus matoke, Matoke, met cassave. pindasaus. Ja, en rundvlees. Tomaten zitten erin, limoen zit erin, siepeltjes. Ja, echt heel lekker. Echt een heel lekker. En die 100% is, of het lekker is, dat mooi. Maar dat is nou bepalen. Dat mag je hem nou bepalen. Ik wie slagen, dat heeft je het. Ja, dat heb Ik je wie slagen. En een vrolijke dame, of net? hartstikke Ja, vrolijk. en zij is een gospelzangeres, hè? Oké. Zij zit in koor All for One. Prachtig mooi. Nou, daar heeft wel in de gaten. Dat swingt als een trein. Hey. Heerlijk. Dus dit eten swingt lekker goed. En moest even die banaan, juist echt wat dat banaan is, hè? Dat Ja. moest eventjes combineren. En moest wel combineren. Een beetje van dit en dan een beetje van het oren erbij. Maar het is heel vreemd, want het ziet er echt uit als een banaan. Ze proeft het net, hè? Maar ze brood het net, nee. Nee, hè? Nee. Nee. Hoe vind je het? Ik vind dat heerlijk. Het rook ik al zo lekker. Ja. Het is echt niet geloksdaai, hè? Ja, echt hoor. Ja, toch? Ja, echt. Maar van zijn broeken net zo volle kroen, hè? Want ik ga hier ook wel eens een keer zitten met madame Jeannette. Ja. Hè? En toen echt, jongen, het bron... Ja, och man, jongen, dat wie een pieper, dat bron... Het is gewoon een balans van, en dat is maar heel soort met de buitenlandse keuken, is het zo, die balans die ze maken van die nutten, die pinda, en dan een beetje dat zwierte van die cassave en die banaan. Want het is een beetje zwiertig. Ik weet dat dat proest in die jerpel. Wat zou je jerpel eten dan? En dan en koriander erop. Hè? En het is toch heerlijk. Het is hartstikke lekker. En het het is is dus... leuk, zo'n ontdekking is zo leuk. Dat zo'n vrouw je dat dan eventjes vertelt hoe dat zit. Geweldig. En dit is dus het nationale gerecht van Oeganda. Dit is nationaal gerecht. En echt weer, toen zij het eet, en dat hebben we misschien een hele beetje zoen, dat ze het eet, dan wordt ze gewoon helemaal blij van. Hè? Gewoon echt die herinnering. Ja, het hartstikke. reminisceren, Jan. Ik zal nooit meer vergeten. Prachtig mooi beurt. En het recept is liek als alle oren kennen. Ik ben gewoon te vinden bij u op, En maatje, hè, op de website. Maatje, want het is heel leuk.